Martin is een poelbest kerel. Daar had ze nooit in waar we het van. Hij zeurt net, hij hemelt net, hij jest hem net. Het idee kwam eigenlijk dat wij stonden op het dorpfeest in de feesttenten. En we stonden met mijn ploegje vrienden wat te praten. En dan wisten we hoe dat gaat. Zei, doe een drinkje. En Martin zou komen een rondje drinken. Maar die komt wederom met hele relater onder het bier. En een plastic beker in het mandje. En ik zei, dit is hopeloos of net? Dus toen kwam een maat van mij die zei van, jongen, die relater, die broerke, die kan wel pimpen, hè? Nou, ik zei, dat denk ik wel inderdaad. Hij had een hele creatieve geest. Dus ik denk, hij kent dat. Dus hij moet het maar proberen voor mij dat mee te zien. En tenslotte van Martin. En dan zijn we zo, het hier maar net zo Martin. Dan kwam hij met het idee van, Martin weer vroeg vraagt van chauffeur, gaan we daar wat met die? Dus nou, zo van die kwam door. Al met al rond al je vreselijk goed klauwen, maar ja, ik hoop dat er wat moois del zetten gaat. En dat Martin die hartstikke weer moet werken en dat er, ja, dat had er overzien, dacht ik. En ja, dat hartstikke gefilmd, hij kent het zonder het ding. Dus ja, mooi dat we toch iets van hem doen kennen. En natuurlijk net alleen bij ons wij, maar komt ook bij het stiepen van het dwarbij natuurlijk. Ja, zonder die, wie dit alles net in gang zetten. Dus ja, op die fiets, op deze rollator eigenlijk. Dus voor u is het verste prikje, dat je jongens even zitten en dan even dan praten, even de weekend erop praten. Zeg maar. En dan is het wat georganiseerd voor jou, hè? Ja, daar heb ik wat van begrepen. Als ze wat zeggen, dan doen ze dat. En daar zit kunde genoeg om dat van wat te krijgen. Daar zit ik absoluut niet toe in. Nee, hè? Nee. Ze kennen wel wat de man. Jawel, absoluut wel. Die kan meer dan, ja. Dan bierhelje. Nou ja. Ik heb meer dan bier helje en drinken. Nou, met mijn wezen denk ik. Nou, ik vind het een strak plan. Ik ben echt nieuwsgierig. Ja. Nou, man. Ja, toppie. Eerste reactie? Fantastisch, hartstikke mooi. En de inhoud is ook goed. Dat is, ja, dat is als een grap begonnen. En ja, het is de werkelijkheid waar. Het is heel mooi, heel mooi. Nou, dan moeten we nog maar in gehad, denk ik.